maar Joachim, want die prachtig tijd. Deze urn werd het afgelopen weekend uitgeroepen tot het topstuk van de Limburgse Archeologiedag 2018. Truus van Kessel-Konings uit Kessel nam de urn mee naar het evenement tussen Scherf en Schat. Ja, fantastisch toch? Ik ben zelf helemaal verbaasd erover, omdat ik dat echt niet in de gaten had, dat ik dat op zolder had staan. En dat dat nou hier in het Limburgs Museum tentoongesteld wordt en dat het topstuk uitgekozen is. Hartstikke geweldig. Dat is ook nog heel gaaf, hè? Dit is een urn van 3000 jaar geleden. Dat is de periode dat in urnenvelden mensen begraven werden bij elkaar. En mevrouw gaf ook aan, er zaten crematieresten in. En dat is inderdaad op meerdere gebieden, hè, wat we nu vaak kennen als een beetje heidegebied, zie je dat er vaak urnenvelden worden teruggevonden. Dat is echt een periode dat mensen niet meer apart worden begraven, maar een soort eerste grafvelden waar families bij elkaar werden begraven. En je ziet dat verwantschap een belangrijke rol in de samenleving gaat spelen. De urn, gevonden tussen Baarlo en Kessel, stond jarenlang op zolder. Jarenlang. Eerst bij mijn vader, die heeft hij van een boer gekregen. En toen heeft hij ze in de klas neergezet, dat die jongens van zijn klas, dat die dat leerden, hoe dat met die oudheden allemaal was en zo. Hij was er heel trots op. En toen hij met pensioen ging, toen heeft hij die urn, want die had hij van de boer gekregen, die heeft hij mee naar huis genomen. En toen is hij op zolder neergezet. En daar heeft hij altijd gestaan, want ik woon in het huis nou van mijn ouders. Dus die zolder is onaangetast, die urn is altijd daar blijven staan. Dus, en doordat die tentoonstelling op kasteel de Keverberg, bij ons het nieuwe kasteel, dus daar heeft hij gestaan. Ik denk, dat vind ik een leuk plekje, dat mensen daarvan kunnen genieten. En zodoende dat me dat opviel dat dat 's maandags in de krant stond tussen Scherf en Schat, denk ik, dat zou wel eens met naartoe kunnen gaan. Gewoon, ik wil er toch eens wat meer over weten, omdat ze in Kessel op het kasteel al zeiden, dit is een geweldige urn. Je ziet hoe de archeologie werkt. Het zijn echt puzzelstukjes bij elkaar brengen. We hadden ook echt gehoopt op niet alleen op nieuwe vondsten van akkers, maar ook echt inderdaad vondsten die al jaren verstopt waren op zolder. Nou, dit is zo'n voorbeeld. En dan zie je inderdaad dat als mevrouw vandaag met een foto met een datum van 18 mei 1960 terugkomt, dat je weer inderdaad een nieuw stukje erbij aan toe kan voegen. En we weten nu dat het een bijna gave vondst is, die gerestaureerd is door de Rijksdienst van Oudheid kundig bodemonderzoek in Amersfoort in 1960. Dus we schatten dat die rond 1959 gevonden is door die boer en toen is overgedragen. En jarenlang dus op de zolder heeft gestaan. En nu mogen wij hem een half jaar hier laten zien als topvondst van 2018. Daar ben ik heel blij mee. Dat er iedereen van kan genieten. Mensen die me kennen, die zeggen, ik ga er naar kijken. Ik kom met mijn hele familie natuurlijk hier kijken hoe mooi dat ze hier staat. Jawel, ik vind het fantastisch dat ze hier staat. Beter als bij mij op zolder. De urn is in bruikleen afgestaan aan het Limburgs Museum en is daar nu te bewonderen.